Goedendag, het is dinsdag 12 januari en dit is aflevering 121 van het COVID-19-journaal. Welkom. U weet het al, COVID-19 als gevolg van het coronavirus maakt geen onderscheid. In alle lagen van onze samenleving kan er een besmetting plaatsvinden en vooral als wij ons niet houden aan de voorzorgsmaatregelen. Ook onze beleidsmakers hebben te maken gehad met het coronavirus. En dan niet alleen bij het maken van beleid ten aanzien van de aanpak, nee. Want enkele van onze ministers zijn zelf ook besmet geraakt met COVID-19. In deze editie van het COVID-19-journaal praten wij breedvoerig met de ministers Reshma Kuldeep Singh en Krishna Mathura, die een tijdje terug direct te maken hebben gehad met positieve PCR-testresultaten. En dat na een werkbezoek in Pusugrunu rond de Nationale Dag der Marons in oktober. Welnu, ze zijn beiden weer opgeknapt en fit en ze hebben vanuit hun eigen werkgebied de strijd tegen COVID-19 hervat. De bewindslieden delen vandaag hun ervaringen met dit vreselijke virus. Ik heb eigenlijk drie keren ben ik in verplichte isolatie geweest, quarantaine geweest. En dat was omdat ik in contact was gekomen met mensen die COVID-positief waren. Eén was bijvoorbeeld mijn chauffeur en dan een collega-minister. En iemand die aan het werk bij mijn dochter besmet was. En ik heb die periode als vervelend ervaren, want je bent beperkt. Maar tegelijkertijd was ik heel erg bewust van het belang daarvan. En ik heb me keurig gehouden aan die isolatie. En dat is ook die oproep die ik wil doen aan die hele samenleving. Dat hoe vervelend het ook is, dat we wel met elkaar moeten beseffen dat dit gaat om het groter belang, het algemeen belang. En het algemeen belang is dat we willen hebben dat elkeen veilig is en elkeen gezond is. Een stukje nalatigheid van ons en onzorgvuldigheid kan maken dat iemand besmet kan worden en dat hij ook daaraan dood zou kunnen gaan of ziek worden en soms kunnen mensen doodgaan. En ik denk niet dat we dat op onze geweten willen. We willen dat niet voor onze eigen mensen, voor onze dierbaren, onze familie, onze vrienden. Maar we willen dat ook niet voor geen enkele persoon, geen enkele Surinamer, maar geen enkele persoon, of het nou Surinamer is of buitenlander. We willen met z'n allen dat iedereen gezond is en gelukkig is en veilig is. En daarom roep ik een ieder op, neem de maatregelen in acht. Hou afstand, draag een mondkapje, was je handen. En als je in contact bent geweest met mensen die positief zijn, isoleer jezelf. En als je klachten hebt, ga je laten testen. Want dan weet je zeker of je besmet bent of niet. En dan besmet je anderen ook niet terwijl je niet weet. Ik moet eerlijk zeggen, ik ben op Pusugrunu besmet geraakt. We waren voor een werkbezoek naar Pusugrunu. En daar aangekomen, niet wetende dat er mensen besmet daar zijn en dat ik dan slachtoffer kon worden. Terwijl ik moet zeggen, juist daar heb ik altijd mijn mondkap opgehouden. Omdat ik wist, het was crowded en mijn mondkap had ik constant op. Terwijl ik op andere plekken juist vaker mijn mondkap heb weggehaald omdat ik een beetje allergisch ben ervoor. Dus daar aangekomen, niet wetende, teruggekomen, dezelfde avond belt een collega van Volksgezondheid, minister Ramadien belt me, van een andere collega is besmet. En het is positief, dus zonder je af. Dus ik heb me afgezonderd, thuis meteen, ik heb een aparte ruimte, ben ik meteen afgezonderd, de volgende ochtend meteen uit huis gegaan in quarantaine. En na 4 dagen werd ik getest en ik was positief. Maar ik moet u één ding zeggen, ik heb niet veel gevoeld. Ik had een beetje keelpijn, ik had hoofdpijn en ik had smaak- en reukverlies. Maar als je er niet op let, dan heb je het niet door dat je COVID hebt, want je hebt dan geen symptomen. En dan ben je gevaar voor anderen. Want ik had even goed niet kunnen opletten, ik denk het is vermoeidheid van Pusugrunu en van het werk dat we doen. En ik had mijn gezin, mijn familie en misschien mijn ouderen, mijn oudjes besmet. Dan had ik een smet voor mijn hele leven. Van een schuldgevoel
dat ik anderen heb besmet of dat iemand door mij te doen het leven heeft gelaten. Dus ik was er blij om. Ik ben direct eruit gegaan en ik ben 2 weken weg geweest. U hoort het. Het is beslist geen pretje om het COVID-19-virus onder de leden te hebben. De ministers Krishna Mathura van Defensie en Reshma Kuldeep Singh van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken nu weer helemaal fit, gezond en wel. Ondertussen wordt doorgewerkt. En zo wordt bij de grensbewaking door het leger extra gelet op importgevallen van COVID-19 uit onze buurlanden, terwijl het ministerie van Arbeid actief deelneemt aan de ordehandhaving op het stuk van de overheidsmaatregelen om verdere verspreiding van het virus te beperken of tegen te gaan. Wij, u en ik, zullen het feesten, maar meer nog, de nonchalante houding naar het COVID-19-virus toe achterwege moeten laten, willen we weer naar het normale leven terug. Dat medici en zorgpersoneel verhoogd risico lopen op een COVID-19-infectie blijkt uit het aantal huisartsen en specialisten dat de voorbije maanden het nieuwe coronavirus heeft opgelopen. Ook huisarts Erik Commissie testte positief. En vandaag deelt hij zijn ervaringen met het virus dat de wereld momenteel in zijn greep houdt. Uit zijn relaas blijkt dat COVID-19 voor de patiënt en de familie alles behalve een pretje is. Ik ben achterop gestaan. Toen heb ik gemerkt dus dat ik koorts had en erge hoofdpijn. En normaliter krijg ik dus geen koorts. Dus ik vond het zo vreemd. Toen ben ik besloten om me te laten testen. En ik ben gaan testen bij het BOG. Na anderhalve dag, 2 dagen zo, heb ik het resultaat gehad. Eigenlijk in die tussentijd waren die klachten minder. Dus toen ik het resultaat kreeg, was ik verrast, want ik verwachtte toen een negatief resultaat. Maar daarna begon ik dus klachten te krijgen, dus van dat die hoofdpijn, die bleef maar komen en gaan. Ik werd toen in contact gekomen met artsen van het BOG die mij het resultaat hebben doorgegeven. En toen hebben we afgesproken dat ik dus in isolatie moest gaan. Ik werd gecontact door het BOG en toen heb ik gemerkt dus dat ik daarna de eerste dagen had ik niet echt klachten, want ik moest daar elke dag doorbellen met ze. En op een gegeven moment zeiden ze, oké, als je geen klachten hebt, dan zou je uit isolatie kunnen gaan. Maar dus toen merk ik, die dag voordat ze me dat zeiden, kwam er echt een soort van een hoestbui op me. En het was een hoestbui waarbij het moment dat je klaar was met hoesten, was je zo kortademig dat je echt moet gaan liggen om tot rust te komen. Dus toen heb ik ze aangegeven van oké, weet u wat, we gaan gewoon nog een paar dagen wachten en kijken hoe dit zich ontwikkelt. En ik moest elke keer weer bellen en aangeven. Zij contacten mij ook. We waren in app-contact. Maar in die periode heb ik wel gemerkt dus dat het toestel kwam, het ging weg. En wat ik ook ging ervaren, is een vorm van moeheid. Ik werd snel moe. Ik had wel mijn apparaten, dus ik kon mijn saturatie meten, mijn temperatuur, die zaken waren allemaal goed. Maar alleen het moment wanneer die hoestbui kwam, dan was het wel, het was niet iets wat je iemand zou wensen. Vooral als het kwam met hoofdpijn erbij. Dat was een lastig moment. En het andere wat er was, is die hele diagnose van COVID. Daar zit je daar, je denkt aan je gezin van, zijn ze ook besmet, want ze waren allemaal in thuis quarantaine. En dat, het psychische daarvan, het was niet mooi. Dus daarom, ik hoorde mensen van tevoren, voordat ik dus COVID had opgelopen, hoor je mensen zeggen van vaak, het is een gewone griep. Het is geen gewone griep. Ik heb nooit zo'n hoofdpijn ervaren. Ja, ik heb nooit zo'n hoofdpijn ervaren. En ik dacht vanaf een gegeven moment, bijna wilde ik bellen van,
komen jullie me halen om naar het ziekenhuis te gaan, want ik weet niet wat, wat deze hoofdpijn. Het lastige ook is van het hele COVID, is dat eigenlijk ben je ervoor alleen, want je moet geïsoleerd worden. Dus. En juist wanneer je ziek bent, wil je mensen om je heen. Maar vanwege de aard van deze ziekte, dan ben je er alleen. Het is daarom goed dat als je kan voorkomen dat je het krijgt, dat je dus alles eraan moet doen om deze ziekte te krijgen. Als ik bijvoorbeeld naar mezelf kijk, ik ben iemand die vrij strak de regels volgt. Dus daarom toen ik het coronavirus opliep, ben ik heel nauwkeurig nagegaan van, maar waar kan het zijn? En ik kwam tot de conclusie dat het echt één moment is waarbij ik echt ben gaan verslappen. En daarom zou ik mensen het advies willen geven dat je voor altijd voorzichtig moet zijn. Als je je moet houden aan die regels, de regels kennen we al, handen wassen, handen sanitizen, je mond-neusbedekking opzetten en sociale afstand, dat we deze maatregelen niet af en toe moeten toepassen, maar altijd moeten toepassen. Denk dus niet, ik heb even een griepje en het is zo weer over. Ik heb wel gemerkt dus dat ik in vergelijking met vroeger, dat ik toch een beetje sneller moe word. Ik geloof dat met de tijd zal weggaan. Maar waarom ik het zei, ik wilde benadrukken dat mensen niet moeten denken dat het is even een griepje en dan ben ik weer de oude. Je kan wel genezen verklaard zijn, mensen niet meer kunnen besmetten, maar je kan restverschijnselen overhouden. Daar praat ik niet eigenlijk alleen over mij, maar ik ken zoveel mensen die weken daarna nog onder behandeling van de huisarts of de specialist moeten zijn. Je weet niet wie de volgende is met de COVID-19-infectie. Door de verplichte overheidsisolatie heeft de patiënt al haast niemand om zich heen. En dat is erg. Maar erger nog is dat COVID-19-positieven in de nek worden aangekeken. Stop met stigmatiseren. Dat is een ander topadvies van dokter Commissie. Nou, stigma is niet goed. Stigma werkt op twee manieren. Negatief. Eén is op de persoon die al in zo'n situatie is. Ik zei u, als je ziek bent, dan wil je mensen om je heen. Maar in deze specifieke ziekte, bij deze specifieke ziekte, is dat een beetje moeilijk. Nou, wanneer je nou ervaart dat je gestigmatiseerd wordt, dan is dat heel erg, het kan een negatieve invloed hebben op de gemoedstoestand van de persoon die eigenlijk op dat moment eigenlijk steun nodig zou hebben. Dus stigma is dan niet goed. Een ander ding wat stigma kan doen is dat doordat mensen denken afgestoten te worden, zullen ze niet gauw geneigd zijn om te gaan testen. Waardoor ze, u weet van deze ziekte, dat je in een, soms heb je geen symptomen, maar je kan andere mensen besmetten. Dus laten wij dus dat nalaten om mensen te stigmatiseren. Ieder kan corona oplopen. Eigenlijk zou je je zodanig moeten gedragen dat ieder met wie je in contact komt een potentieel coronapatiënt is. Dat bedoel ik niet dat je dus hysterisch moet gaan doen, maar je moet gewoon de maatregelen. Je mondkapje, je handen ontsmetten en de afstand. En dat doen we gewoon omdat we niet zien wie wel en niet besmet is. En daarom heeft het geen zin om te gaan stigmatiseren. Want jij weet niet of jij de volgende bent en je weet ook niet van de persoon van wie jij denkt dat die het niet heeft, dat die misschien de persoon is die het heeft. Ja, stop met stigmatiseren alsjeblieft. Gebruik je tijd nuttig door bijvoorbeeld de COVID-19-regels na te leven. Daar worden wij allemaal letterlijk beter van, toch? Mondkap op, regelmatig de handen wassen en afstand houden. Fit die COVID-19, we doen het samen. In een videoopname van mij om de mensen op te roepen om meer verstand te gaan gebruiken op dit moment. In een video met
Atendo no fumofu sutang. Waar wij meer verstand moeten gebruiken. In plaats dat mensen achter jou aan moeten rennen wat je moet doen en wat je niet moet doen. Adena yulek libisma. Fa iwan charis revinanga asiki di kong. Fukon kabawi. Want asiki no kondo wantrasani. Asiki na oso aisuku. En we zijn hier met 500.000 mensen. If amandoro na ala die 500 dusus madisi. Dat is het doel van COVID-19. En jouw doel is om jezelf op de eerste plaats te beschermen. En als je jezelf beschermt. Dan doe je dat ook in dag tot dag. Hey, trust me, de ete. En ik moet weten hoe ik omga met andere mensen in deze nieuwe situatie. Het is nieuw, het is beangstigend, maar tegelijkertijd, afrede die IGU, no meki, igo libi wan fasi, tak inatrobi. Meku libi na fasi, tak oké, mek ma bisanga trust me, mek ma bisanga saip saina libi makandra. Niemand houdt van beperkingen, iedereen wil zijn vrijheid hebben, maar we moeten verder denken dan ons neus lang is. We hebben niks eraan wanneer we straks een aantal van onze dierbaren moeten verliezen. U weet dat er weinig beademingsapparaten zijn, de ziekenhuizen zijn vol. Waar gaan we onze dierbaren zetten? En zolang het ver van je bedshow is, kan je anders piepen. Maar wanneer jouw dierbare direct het slachtoffer is geworden, dan denk ik dat je anders gaat piepen. En we merken ook de jonge mensen worden slachtoffer van. Vroeger was het ja, het treft de ouderen omdat ze onderliggende ziekte hebben. Maar nu zien we ook mensen in de 30, in de 40, in de 50 doodgaan. En dat willen we niet. Niemand wil haar of zijn dierbaren verliezen. Dus ik doe nogmaals een beroep op elke burger. Laten we die verantwoordelijkheid op ons nemen. Vertier kan altijd. Maar laten we eerst zorgen voor een gezonde burger. En ik zeg altijd, gezondheid boven alles.